Hello, it's Pastor Quentin from Deer Run Church. En vi willen wieder gaan vandelen aan onze korte ondagen-series van Wat is de ware geburt. På de werk terug zeggen we wel de ware geburt is ons gegeven door wat is in ons staat. En dan zeggen we in de nächste werk, wel we krijgen deze ware geburt door geloven. En vandeel willen we zijn, wat deed deze ware geburt dan in ons? We zeggen dat de ware geburt is een beetje een wind. We kunnen niet de wind zijn, aber we kunnen zijn wat de wind deed in ons. En zo wat deed deze wind, wat deed deze ware geburt in ons? We willen vandeel in Johannes kapitel 3, 17 tot 21, we willen de versen doorgaan. Eerste ding wat de ware geburt deed in ons, en we zijn dit in 17 tot 18 erst, de ware geburt neemt God zijn verdommnis weg van ons. Dat zegt in kapitel 3, de 17e vers. Wilt God schickt zijn niet in deze wereld om die te rechten, aber dat de wereld door hem kan gerecht worden. Wer aan hem blijft, wordt niet gerecht worden. Wer aber niet blijft, is al gerecht. Wilt hij niet aan de namen van God zijn einzigen Zoon blijft. So, wir zijn hier von wat Jezus gesagt hat. Jezus is nicht gekommen, zoals een rechter. De Bibel leert ons dat alle van ons, wir zijn alle in zin geboren. Wir zijn alle Sünder van Geburt. En wanneer we zinden doen, de loon van de zin is dood. En God zijn oor is gegen alle Sünd. Aber Gott sein Rader, Jesus Christus ist geschickt, nicht als ein Rechter, aber als ein Richter. Nicht als ein Rechter, aber als ein Rader. Er ist gekommen, uns ewig Leben zu schenken. Er ist gekommen, dass die Brücken nicht unter Gott seine Verdammnis sind. Jesus ist gekommen, das sagt hier, aber dass die Welt durch ihn kann gerat werden. Want wir uns de Freude dan stellen. Verstehen wir recht, wer Jesus Christus ist? Sei wir am uns, als er ist? Oder sei wir am, als ein Former, als ein Schubhort, was rumgehen wird, mit ein langet, hordet Stang, seine Schub zu verschlungen? Oder sei wir am, als wer er ist? Er ist ein Rader. Er ist gekommen, die Sünder, nur sich selbst zu rauben und zu kräuen. En de Leibe ewig Leben geben. Dann sagt es hier wieder, dass jeder einer, was wahre geboren ist, der wird nicht gerecht worden. Aber dann sagt er, wer aber nicht glaubt, ist all gerecht. Das ist, wo wir anfangen dann. Und mir wird nochmal gefragt, wo kann ein guter Gott Menschen zu Hause schicken? Meine Frau wird dann vielleicht kraxen sein und dort umdrehen, wo kann ein guter Gott Sünder in den Himmel nennen? Wie hat uns die Heil, wie hat uns die Schäden verdient durch unsere Sünd? Dort ist, wo wir anfangen. Wer nicht glaubt, ist ungerecht, weil wir alle in unsere Sünden sind. Warum sind wir noch verdammt? Weil wir haben nicht an Jesus Christus geglaubt. Lieber Freund, wie kann sein, wie simpel das ist. Wir brauchen nicht unter die Verdammnis sein. Wenn wir bloß in Jesus Christus glauben, dann kann Gott uns diese Verdammnis aufnehmen. Und dann wieder, ich glaube, wie wir Jesus Christus angenommen haben. Wie kann in der Klode Wahrheit leben? Römer Kapitel 8, der erste und zweite Vers ist das. Dann ist nichts mehr zu verdammen an die in Christus Jesus sind, die nicht so leben, als der Fleisch verlangt, aber so als der Geist dort verlangt. Der Geist, der durch Christus Jesus leben geht, hat mich durch sein Gesetz von der Sünde und den Tod sein Gesetz frei gemacht. Er fängt hier an, er sagt, dann ist nun nichts mehr zu verdammen an die in Christus Jesus sind.
Lieber Freund, bist du ein Christ, wat fühlt sich, dass er verdammt ist? Oder sei verdammt ist? Diese Forschung sein, wenn wir in Jesus Christus sind, dann sind wir nicht verdammt. Dann sind wir frei gemacht. Wir sind nicht unter Gott seine Eue, wir sind unter Gott seine Gnade. Wir sind nicht unter Gott seine Gerecht, wir sind in Gott seine Gerecht. En dan de tweede part wat de ware geburt deed aan ons, is de ware geburt deed ons van duisternis uitnemen en dan in de licht neerzetten. 19:21 is dit. En dat rechte uitdeel is dit. Dat licht heim in de wereld neer, over de mensen houden dat duistere leven is dat licht. Wilt de wolken weeren van duisteren. Wilt wer zich in deze wolken eift, kan dat licht niet verdrehen en komt ook niet nom licht, dat zijn wolken niet zullen voor een dag komen. Aber wer de Wahrheit deed, komt nom licht, dat entklaart te zijn is, dat zijn wolken in God gedonen zijn. Dat zegt dat licht heim in de wereld neer, hij redt van Jezus hier. Jezus is dat licht. Jezus is dat licht wat ons klaar wijzen dat wat de waarheid is en wat we moeten doen dat we gerecht worden. Maar het zegt, de mensen houden dat duisteren leven is dat licht. Wie mensen willen leven in zin leven, we willen leven voor onszelf leven, we willen leven voor geloof zijn en dat wat we weten, is dat loslaten en dat aannemen wat we niet weten. We worden leven in dat duisternis leven, is in dat licht leven. En wie kan zijn, wie verstaan met wo zin schaffen dat. Zin is een ding wat we proberen pleits te houden. We proberen dat pleits te houden, wegen we schämen ons met dat. En de dollar wie de hand dat pleits, de dollar heeft de zin even hand over ons. En dan zegt dat hier, waarom mensen dat licht wel niet aannemen. Dat zegt, wilt er wolken weeren van duisteren. En waarom willen ze niet naar het licht komen? De kan dat licht niet verdrehen, en komt dat niet naar licht. Ze kan dat licht niet verdrehen, wilt zij in de zin zijn. Hier is het interessante ding van God zijn aanleiding voor ons. God kan zijn zin niet verdrehen. Aber de einzige Person, wat gezin kan opnemen, is God. En God heeft dat meerlijk gemerkt door Jezus Christus. Dat deze zin kan opgeruimd. De zin wat ons in de duisternis houden deed. De zin wat ons terughouden deed. En we schämen ons met wie we zijn. De zin die houdt ons terug. Want die zin van jou best. Wat deze zin in die leven heeft. Laat van de zin los. Laat deze duisternis los en ga naar Jezus. Jezus is hier en hij raubt die. En hij is dat licht wat dat duisternis wil uitdrijven. En dan zegt hij in de 21 vers, wanneer we Jezus Christus aangenomen hebben, wanneer we den licht aangenomen hebben, dan worden we in de waarheid leven. We worden dat waarheid doen. Wilt de licht is gekomen. Ik wil ons aansporen van deel. Waar we de ware geburt nu leven. Waar we niet onszelf laten aanbeelden dat we nog verdampt zijn wanneer we in Jezus Christus zijn. En waar we ook in licht leven, leven in duisternis. Dit zijn een paar woorden wat ik wil van deel met ons metdelen. Ga een goede werk.